Goedenavond. De Zuid-Afrikaanse Mijnwerkersbond heeft zijn leden opgeroepen te gaan staken op 25 augustus. De bond eist ongeveer 22% loonsverhoging, terwijl de werkgevers maar 14-19% willen geven. Als de staking doorgaat, zou 1/3 van alle goud- en kolenmijnen van Zuid-Afrika worden getroffen. Bovendien heeft de bond met zijn staking in alle mijnen gedreigd als president Botha zijn dreigement zou uitvoeren om buitenlandse werknemers uit Zuidelijk Afrika naar huis te sturen. Botha dreigt daarmee om buitenlandse sancties tegen Zuid-Afrika te voorkomen. Ten slotte heeft de Mijnwerkersbond gedreigd met een algehele boycott van bedrijven van blanke eigenaars als de noodtoestand niet uiterlijk woensdag wordt opgeheven. De Mijnwerkersbond kwam bijeen in Welkom in het grote mijngebied van Zuid-Afrika. De bond is de belangrijkste van het land omdat zijn leden in de goudmijnen werken. Goud zorgt voor bijna de helft van de Zuid-Afrikaanse export. Een staking zou de blanke minderheidsregering heel slecht uitkomen, omdat naast alle bestaande onrust de Zuid-Afrikaanse economie op een naoorlogs dieptepunt is gekomen. De bond telt 230.000 leden, de helft van alle mijnwerkers. We are worried that the mine management are going to call in police and that they will use their own security. But nevertheless, our members are prepared to go ahead with the strike. Do you anticipate any kind of action from the state in retaliation? We do not anticipate any, but one can never really tell what the South African government can do. Het ANP meldt dat de Nederlandse ambassade in Paramaribo een gevluchte Surinaamse student onderdak heeft geweigerd en heeft uitgeleverd aan de autoriteiten. De man ontsnapte woensdag uit handen van de militaire politie. Hij zocht zijn heil in de Nederlandse ambassade en vroeg om een paspoort. Enkele uren later werd hij overgedragen naar de militaire politie. Die had hem 10 dagen geleden gearresteerd. Hij zou opruiende teksten hebben geschreven die beledigend waren voor het Surinaamse bewind. De Nederlandse ambassadeur in Paramaribo weigert commentaar op de overdracht. Het ministerie van Buitenlandse Zaken in Den Haag geeft nog geen reactie. Tot besluit van dit korte journaal nog even terug naar CEO 85, waar zich vanavond enkele hoge gasten onaangekondigd en incognito onder het 100.000-koppige publiek hadden gemengd. Prinses Margriet kwam vanavond naar CEO Amsterdam voor een informeel bezoek. Samen met haar echtgenoot Pieter van Vollenhoven en de 4 prinsjes. Op de oostelijke handelskade stapte het koninklijke gezelschap aan boord van de Eendracht. Het zeewaardige zeiljacht van de stichting Zeilend Zeeschip. Een stichting die zeezeilreizen voor jongeren organiseert. Met de Eendracht werd een tocht gemaakt door de IJhaven, waar de vloot van zeilschepen ligt afgemeerd. Wat Prins Maurits betreft, kan CEO 85 niet meer stuk. Hoe vind je CEO? Kijk. Kijk. Wat je vindt. De eerste die mee wil voor de rest is de eerste trimrek. Het weer is vanavond drastisch verslechterd. De komst van een gevaarlijke zuidwesterstorm deze nacht is nu al duidelijk merkbaar. Maar het slechte zomerweer van de afgelopen dagen heeft geen enkel effect gehad op de bezoekersaantallen voor CEO 85. Tot nu toe komen er iedere dag een slordige 1 miljoen mensen. De organisatie schat dat in de afgelopen dagen ruim 3,5 miljoen mensen een kijkje hebben genomen bij de zeilschepen. Druk was het ook bij de pas 3 jaar oude Mexicaanse driemaster Cuauhtémoc. De kapitein kreeg van een warme bakker uit Amsterdam een enorme taart aangeboden. Morgen is het de laatste dag dat deze grote zeegaande zeilschepen te bezichtigen zijn. Dinsdagochtend vroeg zet de sailvloot koers naar volle zee. Een verslag van Harmen Roeland. Hij zet ook al, er is zwaar weer op komst. Er zijn waarschuwingen uitgegaan voor de recreatievaart en scheepvaart voor de kust.
De Rijkspolitie te water zal vooral letten op Waddenzee en IJsselmeer. Het gaat om een zuidwesterstorm die vanuit Ierland nadert en waarschijnlijk morgenochtend vroeg met windkracht 8 à 9 over ons land raast. Dat brengt ons nu bij de weersverwachting van het KNMI. Eerst perioden met regen. Overdag regen- en onweersbuien, mogelijk met zware windstoten. Middagtemperatuur ongeveer 18 graden. Tijdelijk zuidwesterstorm. Einde van dit bulletin. Goeienacht.